Het groene gas is deze keer net voor de kei, maar voor de cast en crew van de film Leven, Boerenliefde. De nieuwe film van Steven de Jong gaat over een boer die het meedocht aan een televisieprogramma en stadig ontvalt voor de charmes van de presentatrice. Waar kijk je naar? Naar een glimmende stadsijsberg dat ons platteland komt verstoren. Jij gaat stralen, is dat duidelijk? Daar word je voor betaald. Ik denk dat het platteland op zich altijd wel heel erg, daar houdt men van. Ik in de stad natuurlijk. En dat blijkt ik wel door de showcijfers van Boer zoekt vrouw natuurlijk. Dat knalt de pan uit. Dus, en als ik hier aan het werk ben in Amsterdam, valt me dat ik wel eens op. Dat ze dan ik wel heel vaak, want dan weten ze dat ik op een oude burgerij woon. En dan beginnen ze alle keer hoe hun opa, die vroeger ik boer wie. Naast bekende sterren als Jamai Lohman en Patrick Martens zorgen we ook opvallende Frieske gezichten op de loper. Dat is eigenlijk mijn debuut op de film, dus ik hoop dat het vervolg krijgt. Ik ben er ook douane, dus, en eigenlijk voor de mensen die het heel goed zorgen, ren ik eigenlijk midden in de streel met jaren. Ik ben een boer op zoek naar een vrouw. Nou ja, dan weet je wel, zo'n boerenpummel, dat gaat nog eenmaal niet zo snel, hè, want het is allemaal modern en luxe. En ik ben al wat ouderwets. De film is voor een grutpad in Friesland opname. Jelte? Jelte? Dit is televisie. Wat kunnen de mensen in Friesland herkennen zometeen in de film? Ik denk heel veel. De wegen, de boerderijen, het landschap. Misschien zelfs een beetje een accent van een Noord-Friese boer, wat ik een heel klein beetje erin gestopt heb. Niet echt Fries is het, bij lange na niet, maar iets van zijn tongval. Wenda, hè? Wat doe je voor de kost? Wenda is Wenda. Ja, dat weet ik, hè? Maar Wenda is geen beroep. Wat? Speciale gasten deze jong wie enkele deelnemers van Boer zoekt vrouw. Filmcorrectie, hoe wie er? Nou, leuk nou. Grappig. Het geeft zelfs over boerenliefde, een beetje boer zoekt vrouwachtig. Heb je er wat in herkend? Nou, nee. Dat net. Wel op een gegeven moment dat ze door de stad rijden en dat hij dan zegt, hier zou ik nooit kunnen wonen. Nou, dat zegt hij ook altijd. Ja, ja. Dat is uit mijn leven gegrepen, ja. Dat inderdaad. Dat gaat bij mij ook net gebeuren. De film draait van Tonsdie aan in de bioscopen.